This ain't nothing but a summer jam. Ja, die. Dat, als ik daaraan denk, dan denk ik, ja, het is zomer. Het is tijd voor de zomer. Leuk. Ja, leuk. Nee, zon aanbidden, 100%. Ja. Schaduwliefhebber. Zonaanbidder. Een leesboek of een puzzelboek? Ik hou heel erg van lezen. Als ik lees, dan ben ik echt op vakantie. Als ik daar de tijd voor kan nemen, dan ja, dat doe ik het liefste. Dus leesboek. Heb je al een boek die meegaat op vakantie? Ja, ik ga nu nog niet op vakantie, maar ik was toen bezig. Mijn laatste vakantie met de vijf zussen, daar was ik mee bezig. Dus dat zijn echt zulke dikke boeken. Dus ja, daar ben ik nog wel even mee bezig. Dat is wel heel erg leuk. Maar dan zou ik toch eerder voor vakantie, ja, een puzzelboek. Kan ik me nog net iets langer mee vermaken. Leesboek. Nu een leesboek aan het lezen? Ja, ik heb voor mijn verjaardag van mijn vader In de ban van de ring. Alle drie de delen in een dikke pocket gekregen. En ja, ik vind die films fantastisch. Dus die ben ik nu aan het lezen. Nou, dan kan je even mee vooruit inderdaad. Ja. Oh, ik hou echt van cocktails. Dus, maar ik drink niet heel veel eigenlijk. Maar als ik drink, ik hou van heel erg zoet, dan drink ik een cocktail. Ja. Cocktail, meteen. Ja, ja, nee. Ook een favoriet ook? Of? Ja, Pornstar Martini. Kijk, dat zijn de ja, hoor. Ja. Oeh, shotjes. En camping of resort? Resort. Ja, zeker de campinggangen, nee. Resort? Nee, ik hou niet van de camping. Nee, nee, resort, echt iets voorbij. Ik ben echt van de resort, ja, ja. Ja. En dan buitenland, favoriet land ook nog? Of? Lastig. Nou ja, ik kom eigenlijk al mijn hele leven in Spanje. En als ik daar kom, voel ik me altijd super thuis. En ik hou van het weer en de mensen en het eten. Dus die staat wel groot op mijn lijstje, ja. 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 Zonsopkomst of zonsondergang? Oh, ondergang, ja. Zonsopkomst. Ik denk dan dat ik voor zonsondergang ga. Lekker romantisch. Ja, romantisch. Ja, kan een opkomst ook zijn. Ja, en ik ben ook vaak niet wakker bij zonsopkomst. Dus, precies. Bikini. Ja, ik draag meestal een bikini. Ja. Slip of short? Ja, short, ja. Yeah. Ja, ik mag ook bikini of badpak, maar ik weet niet of dat ook bij je opties is. En zwembad of zee? Zee, absoluut. Ja, echt heel erg hou ik van de zee. Oh, dat is lastig. Ik ben toch eerder dat dan een zwembad inspringen dan in de zee, heel raar. Ja. Zwembad. Ja, dat zout. Nee. Nee, ik vind de zee wel mooi om naar te kijken, maar daarin te gaan, dan niet om erin te gaan. Nee. Oké, okay, en dan de laatste open vraag. Je mag drie nummers op je vakantie Spotify list zetten. Welke drie zet je daarop? Oh god. Nou, ik ga gewoon mijn eigen nummer erop zetten. Dan zet ik artiest April Darby, New York. Misschien niet helemaal heel zomers, maar wel zomerse vibes. Ik luister nu heel erg veel naar Bruno Mars, Silk Sonic, Leave the Door Open. Vind ik echt een heerlijk nummer. Misschien ook niet helemaal zomers. En als ik aan zomer denk, dat is dan echt van jaren geleden, dan is dat Summer Jam. En als je drie nummers op een Spotify-list mocht zetten voor je drie summer vacations, ja, welke zouden dat zijn? Ja, ik heb er toevallig nu drie bovenaan mijn lijst staan die ik heel veel luister. Maar dat is omdat ik in de Rocky Horror Show speel, is dat de Time Warp. Dus ik kan er niet omheen. Maar het is gewoon heel gezellig en hysterisch en daar kan je een leuke avond mee hebben. Dan luister ik ook heel veel naar het nummer Dansen van Sherry-Anne. Het is een nieuw nummer van haar en het is zo zomers en gezellig. Echt, I love it. En ja, elk jaar komt dezelfde bij mij terug. En dat is Blame It on the Boogie van Michael Jackson. Ja. Nou, eentje die nu bij mij op repeat staat, dat is Dear Theodosia uit Hamilton. Wat ik zo'n
fantastisch mooi nummer vind. Maar dat komt denk ik ook door het sentiment dat het gaat over het krijgen van een kind en hoe bijzonder dat is. En nou ja, goed, ik zit in datzelfde schuitje. Dan heb ik, doordat ik dat nummer ga zingen, Creep uit van Radiohead, maar dan de versie van Rob Haugen. Dat vind ik, daar ben ik nu enorm veel naar aan het luisteren, omdat ik veel kan leren van die jongen, van Rob Haugen, hoe hij zingt. Dus dat vind ik reet interessant. En dan natuurlijk mijn all-time favorite, Barcelona van Queen. God will.